Hey allemaal, leuk dat je weer kijkt naar een nieuwe video. En in deze video ga ik jullie laten zien hoe je een van de beautygeboden kunt verbreken. Namelijk door lipgloss op je ogen aan te brengen in plaats van op je lippen. De Cosmo Girl en Girls hebben samen een heel leuk concept bedacht waarbij steeds één beautygebod verbroken wordt. En vandaag laat ik jullie een van de beautygeboden zien, namelijk lipgloss aanbrengen op de oogleden. En in deze tutorial ga ik je laten zien hoe je dat kunt doen. De Cosmo Girl en de Girls hebben namelijk een hele leuke winactie bedacht. Waarbij jij een VIP weekend kunt winnen als je ook een look maakt door een van de beautygeboden te breken. Door de look van jouw favo beautygebod na te maken kun jij een VIP weekend winnen. Blijf kijken en aan het einde van de video hoor je meer over de winactie. Ik ga beginnen met het aanbrengen van een foundation. En dit is de Essence Pure Nude Makeup in de kleur nummer 10 Pure Beige. Daarna gebruik ik een concealer, de Essence Stay All Day Concealer in de kleur 10 Natural Beige. En deze concealer ga ik onder de ogen aanbrengen, omdat ik daar altijd wel last heb van donkere kringen. Een beetje op de neus om te highlighten, rond de mond en de neushoeken. En die ga ik met een iets kleinere ronde kast blenden in de huid. Het is ook mooi als je een concealer gebruikt die net wat lichter is dan je foundation, zodat je hem echt kunt gebruiken om plekken die wat donkerder zijn op te lichten. Dan poeder ik het daarna af met de Essence Pure Nude Powder. En dit is in de kleur 20 Nude Beige. Zodat we straks een mooie matte basis hebben. En ik focus me altijd vooral op de huid onder de ogen. Want daar krijg ik altijd snel dat de concealer in de lijntjes gaat trekken. Daarna ga ik de wenkbrauwen invullen en ik gebruik daarvoor een palette van Essence. Dit is het All About Nudes Eyeshadow Palette. En dit zijn dus oogschaduws, maar die kun je ook prima gebruiken voor op de wenkbrauwen. Ik gebruik dan deze donkere kleur en die meng ik met de wat lichtere, koele bruin tint. En dat is dan de perfecte kleur voor mijn wenkbrauwen. Voor de ooglook gebruik ik hetzelfde All About Nudes oogschaduwpalet van Essence. En ik ga beginnen met deze kleur. En die breng ik aan over het hele ooglid. Net heb ik deze gebruikt en nu ga ik de iets donkerdere kleur die ernaast zit aanbrengen in de arcadeboog. En hiermee geef je de look dan net ietsje meer diepte. En dat ga ik dan even blenden met een kwast waar geen oogschaduw op zit. Ga ik daarna deze kleur aanbrengen en deze is heel mooi shimmery, dus die bevat al een glans. Die breng ik aan op het hele ooglid. Nu hebben we al een hele mooie zachte smoky eye, maar we gaan hem nog wat donkerder maken. En daarvoor gebruiken we de donkerste kleur uit het All About Nudes palette. En die breng ik ook aan met een iets kleiner kwastje, zodat ik er wat meer controle over heb. Deze kleur brengen we niet op het hele ooglid aan, maar eigenlijk alleen tegen de wimperrand aan. Het is mooi als je de buitenste ooghoek ook een beetje aanzet met die donkere kleur. Zodat de focus op de buitenkant van de oogleden ligt. Goed blenden in de hoekjes, zodat je geen harde lijnen hebt. Het is echt de bedoeling dat we een mooie, zachte look maken. We gaan een klein beetje kleur toevoegen aan de look met deze roze oogschaduw. En dit is de oogschaduw in 04 I'm Blushing. En het is niet de bedoeling dat we een hele roze ooglook hebben, maar gewoon net eventjes een beetje kleur op het midden van het ooglid. En dan gaan we weer langs de randjes met die donkerbruine kleur, zodat het mooi overloopt in de roze oogschaduw. Onder het oog gaan we ook weer met die donkerbruine oogschaduw. Dit hoeft ook niet te heftig, een beetje subtiel juist. De binnenste ooghoek gaan we ietsje lichter maken en daarvoor gebruik ik de onderste kleur van de twee lichte kleuren uit het All About Nudes oogschaduwpaletten. Dan komt nu het gedeelte waarbij we de beauty rules gaan verbreken. We gaan namelijk geen lipgloss op de lippen aanbrengen, maar op de oogleden. En dat zie je ook wel eens bij modeshows, dat de modellen dan een hele glossy ooglook hebben. Dus zoiets gaan wij ook namaken. En ik gebruik daarvoor de Essence XXXL Shine Lipgloss. En dit is de transparante versie. En die dep je dan met de sponsapplicator op het midden van het ooglid. Dus waar je die roze kleur hebt aangebracht en een klein beetje waar de donkere kleur zit. Met je vinger ga je daar overheen. Ik ga nog een klein beetje roze toevoegen
omdat door het deppen de kleur een beetje is vervaagd. En nog wat lipgloss eroverheen. En je kunt de arcadeboog blenden met een kwast, zodat de oogschaduw daar nog enigszins geblend is. Het is wel een beetje plakkerig, maar dat hoort echt bij deze look. En onder de wenkbrauw gaan we dan een mooie lichte kleur aanbrengen, zodat de look toch nog enigszins licht blijft. Gebruik dan een huidkleurig oogpotlood voor op de waterlijn. En bij deze look hoort wel heel veel mascara, dus we gaan lekker veel mascara aanbrengen. En daarvoor gebruik ik de Essence Forbidden Volume Mascara. En de Essence Forbidden Volume Mascara vind ik heel erg fijn, omdat hij de wimpers heel goed scheidt. En je kunt met het kleinere kwastje overal super goed bij. En deze mascara maakt dus ja, hier ben ik heel tevreden over. Wat de ooglook helemaal afmaakt. Ook mascara op de onderste wimpers. Dan gaan we verder met het gezicht. Ik gebruik het Shape Your Face Contouring Palette, ook van Essence. Ik ga allereerst deze bruine tint gebruiken om mijn gezicht mee te shapen. Dat gaan we blenden met de kwast waarmee we ook de foundation hebben aangebracht. Het middelste poeder uit het palette is bedoeld om te highlighten, dus dat ga ik ook doen. Het is een matte highlighter, maar dat past wel mooi omdat de ogen natuurlijk al glanzend zijn en de lippen krijgen ook straks een kleurtje. Dus dan is het niet erg als er iets wat minder opvallend is. En dan ga ik deze kleur gebruiken als blush. En deze is vrij oranje, dus ik moet er een beetje voorzichtig mee zijn. En hier zit een hele mooie gouden glans overheen, wat ook wel weer past bij dat rodige uit de ooglook. Ik wil niet te veel blush, gewoon een klein beetje. En voor de lippen gebruik ik een Sheer & Shine lipstick van Essence in de kleur 02. En deze heet Cute Nude. En dan is de look alweer af. En je zult merken dat de gloss een beetje ervoor zorgt dat je oogschaduws gaan creasen. Maar dat hoort wel echt bij deze look. Dus dat moet je gewoon embracen. En ook gaan de kleuren een beetje mengen met elkaar. Waardoor ik nu een soort roodachtige grungy look heb. Ik vind het wel heel erg mooi geworden. Ik ben heel benieuwd wat jullie ervan vinden. En dat is dan de uiteindelijke look. Wil jij nou een VIP weekend winnen? Maak dan of deze look na of de look van een van de andere beauty geboden. En kijk op cosmogirl.nl of girls.nl en doe mee. Heel erg bedankt voor het kijken en tot de volgende keer!